Krokodillen vind ik super. Ook deze oerkrokodil. Aan het versteende skelet zie je dat het een waterdier was. Zie jullie die dikke ribben in de vorm van banaantjes? Die verdikkingen maken de krokodil zwaarder, waardoor hij langer onder water kon blijven zonder al te veel moeite te doen. Zijn lange, slanke snuit heeft een bovenkaak met heel veel tanden. Waarschijnlijk ving deze krokodil kreefjes. Wat een schatje.